Toby, wat heeft hij duim zien? De ruit Ik ben van, een stomme. de zogezegde moeder. De moordenaar, oh my god. Wat? Oh, die ben Wat een mooie precies. Ja, nog, goed bezig. Maar ik zit hier op het stoelke. Dat was de top, hè? Ja, maar ik heb nog watersteen. Oh ja, water. Ja, Smakelijk, Arno. een plek. Komt hij ook? Ja. Op parapoeder. Oh, wat? Toby. Je doet nog altijd dat we die voeten spelen. Maar ja, dat is prima dat. Ik vind het Maar dat is Eeuw. Maakt iets, doe maar iets. Dat is Wacht. Doe die camera weg, Sarah. Nee. van de Chinezen. Zien, ja, dat. Zo typisch. Oh nee, dat gaat dit stinken.